Welkom bij Tiel aan tafel. Zo dadelijk natuurlijk de kritische vrienden en een 10 vragengast. En ik zit nu aan tafel bij Wim Veerman. En voor de wat oudere kijkers, zij zullen jouw gezicht ongetwijfeld herkennen. Want jij hebt heel veel gedaan voor onze omroep in het verleden. Dat is lang geleden. Maar ik maak hieruit op dat ik toch nog redelijk jong gebleven ben. Absoluut. Maar ja. jij bent daar niet voor. Jij bent hier om over dit prachtige boek Zinderend Bleekveld te praten. Ja. Een schitterend boekwerk samen met een paar andere auteurs samengesteld. Hele mooie foto's. En dat gaat over het Bleekveld en Zinder, ons nieuwe cultuurcentrum. Ja. Beide plekken, het gebouw en de ondergrond en wat er omheen is en was. En dat hebben we met ontzaglijk veel plezier geschreven. Waarbij elke keer weer bleek, ja, er is nog wel wat. Ja, maar hoe kwamen jullie op dit idee? Want er ligt natuurlijk heel veel historie daar. Nou, dat komt omdat wij met z'n vieren, Peter Schipper, Pierre van der Schaaf en Bert Leenders en mijn persoon. Wij zitten in de redactie van een tijdschrift van de Oudheidkamer, een historisch tijdschrift dat verschijnt 3 keer per jaar. En toen duidelijk werd dat het gebouw Zinder eindelijk open ging, toen dachten we, nou, dan gaan we een speciaal nummer maken. Een Zindernummer. Een Zindernummer van het tijdschrift. En toen we daarmee aan de slag gingen, gingen we inventariseren, wat kun je nou over Zinder en dat gebied zeggen? Ja, toen bleek dat er zoveel was dat onze uitgeefster zei, ja, eigenlijk is dat geen dubbel nummer meer van het tijdschrift, wat onze intentie was. Maar het is bijna een heel boek. En vervolgens, ja, toen groeide het vanzelf, hebben we besloten in overleg met de Oudheidkamer, waar wij uiteindelijk de redactie van zijn, en met Marianne, die moest het voor ons waarmaken natuurlijk, om er een echt boek van te maken. En toen zijn we aan de slag gegaan, maar dat is in januari van dit jaar al begonnen. Want het is natuurlijk een hele korte tijd. Ja, nou, om dan een heel boek voor ons redacteuren was het op zich niet zo moeilijk, waar het niet, dat we op een gegeven moment te horen kregen dat het voor een bepaalde tijd helemaal gereed moest zijn als boek. Jullie hadden een deadline. En wij schrijven, en met een tijdschrift is dat duidelijk, maar met een boek zit er natuurlijk veel meer aan vast dan wij konden bevroeden. En daar durf ik van te zeggen dat de uitgeefster ons daarvoor ingepakt heeft en warm gehouden heeft, zodat we toch met enthousiasme, terwijl soms de spanning gierend door je keel trok, het toch op tijd is klaargekomen met een schitterend resultaat. Ja, en wij zijn er nu zelf heel gelukkig mee, terwijl we ook wel dachten van, ja, wat moet het nou gaan worden? Want er was zoveel dat we eigenlijk wel 7 boekjes hadden kunnen maken. 7 boekjes? Ja, thema's, hè? Themaboekjes. En toen zei Marianne, nou, daar weet ik wel wat op. Ik gooi het in 1 boek en we maken er 7 hoofdstukken van. Iedereen eigen kleuren. Dat is die layout die het geheel zo leuk maakt. En dat maakt het ook allemaal heel persoonlijk natuurlijk. Iedereen heeft er echt zijn eigen aandeel in. Ja, dat is het. Wat was opzienbarend? Waar ben jij zelf bijvoorbeeld tegenaan gelopen? Dat je dacht van, oh! Nou, het meest opzienbarend is dat men snel vergeet als mens op zich. Niet zo erg, maar als je met historie bezig bent, en dat moet ik erbij zeggen, onze intentie was niet alleen de historie, vandaar Zinder, dat is nu. Dus we moesten ook eigenlijk toch wel een beetje actueel zijn. En dan valt toch op dat gebeurtenissen die best ingrijpend geweest zijn, en nog niet eens zo lang geleden zijn, en dan ga je dat aan betrokkenen vragen, zeg maar, wanneer was dat nou precies? Want wij willen dat exact in dat boek zeggen. Het kan 2 jaar geleden zijn, kan 3 jaar geleden zijn. En dan zoek je een ongeluk, maar we zijn er toch uitgekomen. Waarbij wij zelf heel gelukkig zijn met het laatste gedeelte, waar Jan Bouwhuis een fikse vinger in de pap heeft gehad. Met al zijn foto's die hij van het hele bouwproces gemaakt heeft. Maar ook van de opening. En actueler kan haast niet, want die staan er gewoon in. Die staan er gewoon in. En al die mensen die dus bij de open dag geweest zijn, die weten dat nog niet. Maar die moeten eigenlijk allemaal dit boek nu gaan kopen voor later, voor hun kinderen en kindskinderen. Want ze staan er dan in. Als ze tenminste bij die open dag geweest zijn. En bij de verhuizing. En van de muziekschool. Het zijn prachtige foto's van de muziekschool. Dat is zo ontzaglijk leuk. Daar had ik dus niet over kunnen schrijven. Ik schrijf alleen maar over de oude troep, noem ik dat al. De oude hoofdletters troep. O en T natuurlijk, hè? Hoofdletters. Ja. En over welke oude troep heb je geschreven? Nou, in het kader van het Bleekveld zit je dan op het gebied van de Westluiderse Poort. En de naam zegt het al. Dat was een stadspoort.
En daar liepen stadsmuren en een stadsgracht over het grasveld waar je nu loopt bij Zinder. Daaronder liep eigenlijk vroeger de stadsgracht door, helemaal naar de Waal toe. En dat is nou daar waar je nou bij de kwelkade stond, ja, daar ging je nog door. Ja, moet je gewoon doortrekken via de coupure. En dan kwam je langs de stadsmuur die er nu nog is. Maar die stadsmuur moet je doortrekken, helemaal tot voorbij de Maarterskerk. En dat zat allemaal daar nog in de grond. En dat hebben ze ook opgegraven. En ik heb daarvan uitgezocht. Wanneer is dat nou aangelegd? En hoeveel veldslagen zijn daar geweest? Er zijn vlak voor de Westluiderse Poort mensen opgehangen. Soms ook wel eens verkeerd, waardoor ze weer opgegraven moesten worden. Want als je opgehangen was, dan was het niet best. Dan ben je onder de galg begraven. Nou, het was niet altijd goed. Dan haalden ze eruit, gingen ze toch weer apart begraven. Allemaal en dan rol je er steeds verder in. En dan komt er steeds meer boven water. Letterlijk en figuurlijk. En ja, dan... Dan zouden we nog wel een poosje door kunnen schrijven. Maar dat mocht niet. Dat mocht niet. En jullie hadden, heel veel materiaal natuurlijk. Ja. En uit het museum en uit het regionaal archief hadden we natuurlijk heel veel prenten van de oude tijd. En dankzij Jan Bouwhuis zijn collectie en die van zijn vader. En de recente opnames van Jan bij de bouwproces. Ja, is het een prachtige combinatie van oud en nieuw geworden. Ja, geweldig. Geweldig. Opgelucht, blij, tevreden. Ja, en dat niet alleen. Nou hoop ik, want daar schrijf je voor, hè, dat iedereen het ook gaat lezen. En ik heb er hoe ergens wil ook, je in het hebben, ja, hè? Nou, ik heb ook gezegd, ergens achterin heb ik dat geloof ik geschreven, dat je het eigenlijk allemaal op je salontafel moet hebben. Dus Sinterklaas en Kerst en zo. Ik zou het aanschaffen. Is het gewoon hier in Tiel te koop? Ja, volgens mij wel. Ik denk bij een hele bekende boekhandel hier. En anders kan je rechtstreeks ook nog bij de uitgever terecht, denk ik hoor. Ja, maar opgelucht dat het klaar is? Ja. Het grote gat erna. Toch wel. Ik heb nog steeds het gevoel, ik heb nog een paar dingen die ik erin had willen zetten. Maar dan is het voordat je lid van de redactie bent, dan kunnen we dat misschien in de volgende nummers van het tijdschrift weer doen. En daarom ben ik blij dat die auditkamer er is en dit ook stimuleert. Want dat moet ik er eerlijk bij zeggen. Zonder al die sponsoren, waaronder de auditkamer. En de inzet van Marianne, die er iets moois van gemaakt heeft. Maar ook de inzet van onze auteurs. Dat was echt teamwerk. Ja, dan heb je het gevoel dat je een kind gekregen hebt. Ja, het kindje is geboren. Ja, het kindje is geboren. Ja. En het is een prachtig kindje geworden. En inderdaad, dit kindje moet door iedereen gezien gaan worden. Vind ik ook. Ja, daar heb je helemaal gelijk in. Fantastisch initiatief, prachtig eindresultaat. Namens de mede-auteurs, dank je. Stil aan tafel. En dan is het nu tijd voor de tien. Deze keer een bijzondere. Want ik heb twee mensen hier voor me. Jullie zijn vast wel eens met elkaar. Ina en William Willekes. Welkom. Ja, we gaan gewoon beginnen met de team. Ja, oké? Okay? Ja. Dan moet ik eventjes goed kunnen lezen natuurlijk. Ik doe hem gewoon nu even eerst naar jou toe. Loondienst of eigen bedrijf? Ja, eigen bedrijf. Ja. Eigen bedrijf? Ja, daar zei je bij. Thuis koken of uit eten? Lekker uit eten dan. Dat is niet zo moeilijk kiezen. Ja, uit eten, ja. Dat is altijd lekker hoor. Ja. Ja. Luieren of sportief? Sportief, ja. Luieren na het sportief? Ja. Ja. Een sociaal wenselijk antwoord. Ja. Ja. Mond-op-mond reclame of ludieke acties? Allebei, ja. Ja, voor ons allebei belangrijk. Ja. Marco Borsato of Guus Meeuwis? Daar ga ik voor Guus Meeuwis. Ja. Ik ook Guus, ja. Ja? Ja, Brabant, hè. Positief. Ja. Ja, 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 ja. Met de fiets of met de auto? Ja, dat is een moeilijk onderwerp voor ons, hè. Ja. Sportief gezien ga ik liever met de fiets, maar ja, auto's is ook heel erg belangrijk. Ja, dat is weer de bron van inkomsten, hè. Een sapje of een biertje of een wijntje? Dan maar een biertje of een wijntje. Ja? Ja, doe ik sluit mijn eigen bij aan. Lekker. Ja. Tiel of op Hemert? Oh, weer zo'n moeilijke vraag. Ja. Ja, ik kies voor Tiel, want daar ben ik geboren. Dus. Ja. Daar liggen jouw roots. Ja, ja. Nou, ook het in evenwicht en dan kies ik voor op Hemert. Okay. Wat is het mooiste plekje van Tiel? Een mooi plekje van Tiel? Ja, langs de dijk is het natuurlijk heel mooi om lekker te sporten en te ontspannen.
Ja, toch? Ja, ja, ja? Zeker. Ja. Jij vindt ook de Waal prachtig? Prachtig, ja. En de Kuik uit, die is ook prachtig. Ja. De Kuik uit? Ja. Ja. Oké. Okay. Ja. Elbrus of Alpe d'Huez? Allebei. Allebei. Ja, ja, ja. Ja, want die Elbrus, dan moet je toch even gaan vertellen voor de mensen die jou niet hebben gevolgd op Regio TV. Ja. Die Elbrus, jij hebt een ontzettende klim gemaakt naar een hele hoge berg. Ja, 5642 meter hebben we beklommen, zeg maar. Dat was een hele ervaring. Heel erg zwaar, maar wel heel erg mooi om te doen. En met goed gevolg doorstaan. Ja, zeker. En vooral ook omdat we voor Hart de Kind geld op hebben gehaald. Zijn we vorige week de check uitwisserij bij Hart de Kind. Oh, echt? Ja, we hebben 28.767 euro. Ja. Oh, wat zal die stichting daar blij mee zijn. Ja, die waren heel erg blij. Ja, ja, dat moet een heel goed gevolg hebben. Ja. Maar goed, toen ontstond er iets nieuws, Ina. Ja, iets ouds wat weer wat nieuws wordt. We zijn al wel vaker naar de Alpe d'Huez geweest. De Alpe d'Huez is ook zo'n prachtig concept. Ja, KWF aan verbonden natuurlijk. Ja. De meeste mensen zullen het wel weten. En, de Alpe d'Huez die dan beklommen wordt op de eerste donderdag in juni is dat. Wij zijn daar een aantal jaar geleden heen geweest en besloten om dit jaar maar weer de tocht daarheen te maken. Maar nu in een andere vorm. Ja, andere vorm. Ja, ja, want wat gaat er gebeuren? Wij gaan proberen zeg maar vanuit Op Hemert naar de Alpen toe te fietsen, zeg maar. Dat is bijna 1100 kilometer. En dat willen we dan in 4 dagen gaan doen. Dus we moeten ruim 250 kilometer per dag afgelegd worden. En we hopen, tenminste zijn we nog even mee bezig om dat in estafette vorm te doen. Want in het begin zal het wel gaan, 250 kilometer per dag fietsen. Ja, dat is nog een beetje maar, vlak. Later wordt het wat lastiger, zeg maar. Dus, ik ben benieuwd. Ja, dat is allemaal nog in de kinderschoenen. Hè? Ja, ja, de eerste overleggen zijn gevoerd. Ja. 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 Maar goed, dat gevoel komt ergens vandaan. Jullie zijn heel erg maatschappelijk betrokken. Ja, het is mooi om als het zelf goed met je gaat en je gezond bent, om wat terug te kunnen doen natuurlijk. En je krijgt er zelf ook heel veel energie van om met dit soort dingen bezig te zijn. Dus dat is eigenlijk geen vraag meer voor ons om het te doen. We vinden het gewoon heel erg leuk. Ja, want jullie hebben ooit zo'n sportief team gehad van zoveel mensen. Ja, een team van 20 mensen zijn we mee gestart. En helaas is daar één iemand van ontvallen. En haar man en de kinderen die gaan nu de Alpe d'Huez fietsen. En dat vinden we toch wel heel mooi om dat met het team samen te beleven daar. Vandaar dat er besloten is om daar maar naartoe te fietsen. Dan heeft de rest van het team ook een sportieve uitdaging. En daar ter plekke kunnen we met z'n allen de Alpe d'Huez ervaring opdoen. Ja, prachtig natuurlijk. Ja. Wil weer iets heel indrukwekkends. Ja, zeker. Ja, we moeten elk jaar bezig blijven, toch? Ja. Wij hebben alle twee wel een sportieve uitdaging nodig, zeg maar. Want anders ben je toch altijd alleen maar met je werk bezig. En nou heb je iets om voor te trainen, dus dan moet het ook, zeg maar. Ja, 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 ja. Want inderdaad, met je werk bezig, ik moet hem toch wel heel even opdoen. Toen ik net zei mond-op-mond reclame of ludieke acties, ze zei ja, allebei. Ludieke acties, hoezo? Hoezo? Ja, ludieke acties? Ja. we bestaan dit jaar 20 jaar in Op Hemert. En 10 jaar in Tiel. Dus daar hebben we wel een leuke actie op voortbreiden, zeg maar. Door ludieke filmpjes door mensen in te laten sturen. Om te kijken of daar wat leuks uit gaat komen. Ja. Nou, dat is een leuke bijzondere ervaring hebben met hun auto. Kijk, voor ons is 20 jaar lang al die auto een belangrijk onderdeel van ons leven. En wij kunnen daar wel een hoop over vertellen natuurlijk. Maar we vinden het juist leuk om de verhalen en de filmpjes of de foto's van andere mensen te mooie horen. Mooie herinneringen, mooie momenten. Ja, hun eerste auto of wat ze meegemaakt hebben met de auto. Misschien een bijzondere ervaring. Om erin getrouwd op vakantie geweest. Dat kan van alles zijn. Ja, en wat kunnen mensen dan met die foto's of filmpjes doen? Wat is het plan dan? Ja, kunnen ze naar ons toesturen of op onze Facebookpagina zetten. Of naar ons toe mailen en dan gaan wij daar een soort prijs van maken, zeg maar. Eén keer in de week willen we dan een prijs trekken. Dan, wat een leuk idee. Ja, toch? Ja. Je betrekt de mensen absoluut wel bij jullie bedrijf in ieder geval. die eerste vraag toch nog even loondienst of eigen bedrijf. Waar zit dat ondernemershart? Hoe komt dat? Hoe werkt dat?
hoe werkt dat? Ja, ja, dat, bij William is het altijd al geweest. Die heeft altijd die drive gehad. En eigenlijk ben ik daarin meegegroeid, denk ik, in de loop der jaren. Dus we hebben echt wel gewoon 20 jaar geleden echt samen besloten om voor onszelf te beginnen. En ja, die uitdaging die gaan we iedere dag weer graag aan. Ja, en naast de dagelijkse uitdaging, dus zometeen weer een enorme sportieve uitdaging. Ja. En die gaan we ook volgen, toch? Ja, als het goed is gaan jullie me volgen. Dus dat vinden we heel erg leuk om het weer gevolgd, dat het gevolgd gaat worden, zeg maar. Ja, ja, nou, dat is een extra stimulans, een extra motivatie. Ja, vooral omdat kunnen mensen ook eens ervaren hoe het is. Niet alleen de sportieve prestatie, maar je moet ook geld meebrengen voor het goede doel natuurlijk. Ja. Dus daar worden ook weer allerlei activiteiten voor georganiseerd. Dus je bent eigenlijk wel een half jaar ben je gewoon met het hele proces bezig om geld op te halen, sportief te... voor te bereiden. Ja, om fit te zijn. En die combinatie is leuk om denk ik in beeld te brengen. Nou, dat gaan wij zeker zien en dat gaan wij volgen. Dank je wel voor jullie gesprek, voor jullie openhartigheid. En ja, we blijven jullie gewoon zien. Ja, tuurlijk. Ja. Hartstikke leuk. Dankjewel. En dan is het nu tijd voor mijn kritische vrienden. Jan Wolberg, Astrid de Groot, welkom, fijn dat jullie er weer zijn. We gaan het hebben over die plannen van de gemeente Tiel om in Kapel Avezaath 121.000 zonnepanelen te gaan zetten. Het heeft voor ontzettend veel reuring gezorgd. Mensen die voor zijn, mensen die tegen zijn. Nou, daar kunnen jullie je vast wel iets bij voorstellen. Jan, als ik bij jou mag beginnen. Nou, ik heb het idee dat Astrid daar heel goed op ingelezen heeft. Ze heeft zelfs een briefje voor ze liggen. Ja. En ik stel voor dat jij daar gewoon iets van vindt in eerste instantie. Ja, nou inderdaad. Ik heb even het internet nageplozen om geen rare getallen te noemen. Maar de overheid die is dus inderdaad van plan, het nieuwe kabinet, om tot 2030 een CO2-reductie te gaan bewerkstelligen. Dat gaat ongeveer tussen de 70 en de 100 miljard kosten. Dus dat is dus ongeveer tussen de 7 en de 10 miljard per jaar. Ja. Om dat ergens mee te vergelijken is dat een Betuwelijn per jaar. Ja, dat is enorm. Dat is enorm. Ja. Het zijn enorme bedragen. Nou, wat krijg je nu? Wat is het effect daarvan? Je zult begrijpen dat als iemand daaraan meedoet, dus geniet van die subsidie, dan mogen ze zonnepanelen plaatsen of iets dergelijks. En daarvoor heb je een groot dak nodig of veel grond. Dus de rijken worden hier rijker van en de armen worden een stukje armer. Want die profiteren niet van deze subsidiemogelijkheden. Nee, maar goed, dit park wat aangelegd zou gaan worden, want we hebben het dan over Kapel Avezaath, gaat 9000 Tielse huishoudens van energie voorzien. Ja, dat lijkt goed te zijn, maar als we dus inderdaad even terugpakken naar Tiel. Het effect van zonnepanelen, dus even het effect daarvan. 400.000 zonnepanelen leveren net zoveel energie op als bijvoorbeeld 60 uur de Eemshavencentrale laten draaien. Dus even om de mensen te laten voelen wat de verhoudingen zijn. Ja. Nou, inderdaad, terug naar Tiel. Tiel is de gemeente, we zijn Fruitdelta. En dan komen we straks Tiel binnen. En vlak na de tweede rotonde bij Tiel West zullen we dan geen fruitbomen meer zien, maar allemaal zonnepanelen. Ja, nou heb jij het dus eigenlijk over landschapsvervuiling. Ja, en de mensen die daartussen wonen. Ik woon er gelukkig niet, maar ja, het lijkt me toch wel een hele aderlating als je daar woont. Als jij daar zou wonen, Jan, hoe zou jij er dan Nou, ik kan me voorstellen dat Tiel is niet... kijk, als je Tiel binnenrijdt, wat dat betreft is het ook niet echt geweldig. Maar, je moet wel lief zijn voor ons. Dus in die zin, maar ik vind wel, als je gewoon een enorme schade aan zonnepanelen ergens neerzet... Ja, dat is gewoon niet echt mooi. Net hetzelfde als dat je dus aan het begin van een plaats, wat je in Frankrijk heel veel ziet, dat er enorm veel bedrijven neergezet worden, neonreclames, noem maar op. Dus het is echt een vervuiling. Dus daar ben ik daar niet voor. En ik denk dat er andere mogelijkheden zijn. Met name bijvoorbeeld in de sociale woningbouw, in de woningbouw. Als je dus met de woningbouwcorporaties afspreekt, als er gewoon nieuwbouwprojecten zijn. Alle nieuwe woningen, allemaal zonnepanelen, warmtepompen. Elke woning die er opnieuw gebouwd wordt, energie neutraal. Dan is waarschijnlijk, zijn dat soort grote parken zijn niet nodig. En je verspreidt dat meer en je maakt de mensen ook zelf betrokken bij het opwekken van hun eigen energie.
Ja. Nou, dat is perfect wat je zegt. Kijk, en in deze situatie in Kapel Avezaath kun je ook degene, hè, de agrariër die dit wil bewerkstelligen, want die vraagt het aan, die kun je dat ook helemaal niet kwalijk nemen. Want ik heb dus ook van internet gehaald dat zo'n zonnepark tussen de 21.000 en de 70.000 euro per jaar per hectare oplevert. En we hebben het over bijna 40 hectare. We hebben het over bijna 40 hectare. Dus dat deze meneer zegt van ja, ik wil dit graag, dat moet je niet kwalijk nemen. Nee. Het zijn de instanties, de overheden, de subsidiestroom die er in Nederland rondwaart, die hem die kansen geeft. Ja, en geeft ze dus ongelijk. Ja. Dus het betekent ook dat je als overheid daar gewoon eigenlijk paal en perken moet stellen. Zeggen van oké, je kunt prima die panelen gaan plaatsen. Doe dat gewoon, maar doe dat gewoon uit het zicht. Dus doe dat in feite op plekken waar het gewoon geen kwaad kan. Ja, want iedereen is natuurlijk wel voor zonne-energie. Ja, daar kun je niet tegen zijn. Nee, daar kun je niet tegen zijn, maar het moet wel goed. En als je dan kijkt naar Tiel, de gemeente Tiel, de raadsleden delen boompjes uit om het fruit te promoten op de scholen. Boompjes uitgedeeld op scholen. Moet niet gekker worden. Nee, maar ja, we willen fruitdelta zijn. En dan gaan we dus bij de entree van Tiel gaan we alleen maar zonnepanelenvelden neerleggen. Terwijl de gemeente Neder-Betuwe het boomkweekcentrum van de regio is. En dan gaat Tiel boompjes uitdelen. Ja, maar Tiel is goed bezig wat dat betreft. Nou, wat dat betreft vind ik het toch het jatten van een heel mooi idee. Nee, maar goed, wat bij mij dan ook opkomt, wat betreft die zonnepanelen, denk ik, daar staan van die enorme grote bedrijven, zo'n Keun en Nagel. Waarom niet daar? Ja. Ja, daar zijn, dat is al zo'n gebied. Daar zijn trajecten voor opgezet. Alleen daar worden dan weer associaties, commissies voor gevormd. En dan blijft dat hele subsidietraject weer een beetje hangen in alles wat opgetuigd wordt. Dat is het probleem van die hele subsidiestroom. En dat is iets waar ik dus echt op tegen ben. Nee, goed. Ja. Nou goed, de plannen zijn er nog niet door. De gemeenteraad moet hier nog een beslissing over nemen. Ja, hopelijk een juiste. Ja. Ja, laten we zoveel wensheid laat ze vooral heel goed luisteren naar de inwoners. En de inwoners betrekken gewoon bij het energieverhaal. En speel dat ook via de partners. En daar noem ik dan weer de woningbouwverenigingen. Maar ook op het moment dat er nieuwbouwprojecten zijn, ook op het gebied van normale andere woningen, koopwoningen. Zeg gewoon van als er nieuwe koopwoningen in onze gemeente worden gebouwd, is dat gewoon energie-neutraal. En dan ben je al heel ver. Absoluut, heel goed plan. Maar dat moet echt gewoon dan bij alle gemeenteraden, en dan is het niet alleen Tiel of Neder-Betuwe, maar in ieder geval sowieso een heel Rivierenland, zou dat gewoon iets moeten zijn dat je zegt van hé, dat spreken we met elkaar af en daar gaan we voor. Zeker. En dan kun je gewoon in de gemeente of in de gemeentes nog prima van je afkijken. Kunnen we toch door de bomen het bos nog steeds zien? Dat was de bedoeling toch, hè? Dat was de bedoeling. En dan blijft het mooi en dan hebben we het gewoon mooi energie-neutraal met elkaar. Blijven we een fruitdelta met elkaar. En een fruitdelta. Ja, dank jullie wel voor dit gesprek. Dit was Tiel aan tafel voor deze week. En natuurlijk zijn wij de volgende week weer.